overstappen op de sprinter richting Tiel vanaf spoor 5 om 10:15. De sprinter richting Uitgeest vanaf spoor 3 om 10:19. De Airnet sprinter richting Alphen aan de Rijn vanaf spoor 11 om 10:21. En de Intercity richting Rotterdam Centraal vanaf spoor 8 om 10:22. Het volgende station is Gouda. Ja. Wat leuk, is dat voor YouTube? Ja. Gaaf. Dat heb ik helemaal nog nooit gezien. Meester Paul 2. Meester Paul 2. Ja. Ga ik dat eens opzoeken? Ja, mooi. Leuk. Ja. Nou, goeie rit. Dank je. Veel plezier. Dank je.